Dit is Nyunsu Fusranang. In Swamp aangetroffen voertuig is van vermiste Rodney Leisner. Harde confrontatie tussen minister Monorad en parlementariërs over traag verloop onderzoek naar kwikverdwijning. Operatie Granmati brengt gratis medische zorg naar Mungo en Albina. Volleybalbond in crisisaangifte tegen oud-bestuursleden na financiële chaos. Pawiro Reggio vraagt regering om AOV te verhogen. Veel oudjes kunnen daar niet van rondkomen. Yogi AML Taskforce voorzitter krijgt 100.000 Surinaamse dollar per maand. Personen betrokken bij illegale activiteiten worden verwijderd uit binnenland, zegt minister Suro Pawiro. Bijzondere toelage militairen vanaf augustus verdubbeld. Sosavo geeft startsein voor woningbouw in Kommerwijnen met startproject Voorburg. Brandweerfunctionaris verdacht van verduistering 100.000 Surinaamse dollar. Nieuwmond rapporteert economische bijdrage van 634 miljoen Amerikaanse dollar aan Suriname over 2025 met levensduur Merian Mijn tot zeker 2040. Dit is Nyunsu Fusranang. Het voertuig van de vermiste Rodney Leisner, een Kia Sorento, is gevonden in Saramacca, bevestigd door het Korps Politie Suriname. De afdeling kapitale delicten doet momenteel onderzoek naar de vermissing van Rodney Leisner, die sinds 16 augustus jongstleden als vermist is opgegeven bij de politie. Hij is op zaterdag 15 augustus 2026 van huis vertrokken en sindsdien spoorloos verdwenen. Wat ik u kan vertellen, op een leegstaand perceel in het district Saramacca is een afgebrand voertuig, een afgebrand en ik heb begrepen geperst voertuig dat zich in een swamp bevond opgegraven. Bij deze opgraving was natuurlijk ook aanwezig de afdeling forensische opsporing en het voertuig is in beslag genomen voor een technisch onderzoek en dit onderzoek moet uitwijzen of het voertuig toebehoort aan de vermiste persoon. Wat ik u verder kan vertellen is dat een Cubaans echtpaar, aangeduid met de initialen SA en YSN, als verdachten in beeld zijn gebracht. Beide verdachten zijn aangehouden, voorgeleid en in verzekering gesteld. Uit het nader onderzoek zijn ook de verdachten TR en RE, beide Surinamers, in beeld gebracht. De verdachte RE is inmiddels aangehouden en in verzekering gesteld. En de verdachte TR is op verschillende adressen opgespoord, maar tot op heden niet aangetroffen. Het onderzoek is nog in volle gang. Wat ik verder nog wil vermelden, om eventuele speculaties te voorkomen, wil ik benadrukken dat Rodney Leisner nog niet terecht is. Makkelijker gezegd, hij is tot op heden nog niet gevonden. De politie doet tevens een beroep op ieder die informatie heeft, die kan bijdragen tot het terugvinden van Leisner, Rodney Leisner, om deze informatie met de politie te delen, omdat wij de politie de informatie hard nodig heeft en het helpt in het heel snel oplossen van deze zaak. Nadere informatie zal worden verstrekt zodra het onderzoek dit toelaat en het verstrekken daarvan het onderzoek niet kan schaden, zullen wij sowieso met een update komen met betrekking tot dit onderzoek. Rudisa International NV is zeer bezorgd over de vermissing van de heer Rodney Leisner op zaterdag 15 augustus 2026, die voor het bedrijf werkt. Het bedrijf heeft medeleven met zijn familie en dierbaren in deze moeilijke tijd. Rudisa respecteert de persvrijheid en begrijpt het belang van deze zaak, maar benadrukt dat er een verschil is tussen feiten en speculaties.
Ze verzoeken de media om terughoudendheid en geen ongeverifieerde informatie te verspreiden. Het onderzoek naar de vermissing wordt uitgevoerd door de autoriteiten, waarbij Rudisa volledige medewerking verleent en geen verdere verklaringen doet totdat er meer duidelijkheid is. De discussie over de politie escaleerde tussen minister Harish Monorat en parlementariërs, gestart vanwege de verdwijning van Kwik uit het politiekorps. Parlementariërs eisen meer inzicht in de politievoering en verantwoording. Monorat verdedigde de politie en waarschuwde tegen denigrerende uitspraken over veiligheidsdiensten, maar kreeg weinig steun van zowel coalitie als oppositieleden. De kritiek op zijn aanpak leidde tot een bredere discussie over parlementaire controle, met de verdwenen kwikvoorraad als gevoelig punt. Ondanks de aangegeven voortgang van het onderzoek blijft onvrede bestaan door gebrek aan concrete antwoorden. Suriname moet de recente economische stabiliteit behouden te midden van toenemende olie- en gasinkomsten. VES-voorzitter Steven De Biepersat benadrukt dat prijsstabiliteit en verantwoord economisch beleid cruciaal zijn om te voorkomen dat inflatie weer oploopt. Ondanks de daling van ongeveer 60% naar 10%. Hij waarschuwt voor de risico's van de Dutch disease, waarbij de economie onder druk kan komen door een sterke instroom van natuurlijke hulpbronnen, en pleit voor lessen uit Nederlands ervaringen. Debi Persat stelt dat economische groei en stabiliteit hand in hand moeten gaan om duurzame ontwikkeling te waarborgen en toekomstige onevenwichtigheden te vermijden. Jurist Gerold Seeuwgeran stelt dat hervorming van de rechterlijke macht in Suriname noodzakelijk is, maar dat de onafhankelijkheid ervan niet in het gedrang mag komen. Hij bekritiseert de manier waarop de hervormingsvoorstellen zijn ontwikkeld en betoogt dat het huidige systeem, dat dateert uit 1975, verouderd is. Ik ben lid van de staatsraad. Ik ben niet de adviseur van de regering of van de president. Het is de raad adviseert. En zoals ik de staatsraad, de positie van de staatsraad in het staatsbestel uitleg, is de staatsraad en dus ook ik niet bevoegd om over adviezen die aan de president worden gegeven, om in de media over uit te wijden. Dus dat is één. Het tweede is dat ik heb in 2025 met als titel volgens mij naar een nieuw stelsel met rechtspraak belast voor ons land. Dat stuk heb ik geschreven, volgens mij moet het in 2025 of 2024 zijn, waarbij ik mijn inzichten over het vernieuwen van ons stelsel, zoals wij dat hebben overgenomen bij de onafhankelijkheid in 1975 en heden ten dagen nog hetzelfde is. Ja. Dat mijn inzichten heb ik toen vastgelegd en gedeeld met de Surinaamse samenleving. En die gaan over het vernieuwen van dat stelsel. Ja. En u moet denken aan zaken als rechtspraak door meervoudige kamers in eerste aanleg. Je moet denken aan zaken als verspreiding van rechtspraak. Dus rechtspraak brengen naar de districten. Rechtspraak brengen naar de burger. Dus over het hele land verspreid. Maar ook zaken als gespecialiseerde rechtspraak. Zaken als ondernemingskamer heb ik daarin toen uitgebreid uiteengezet. Maar ook heel belangrijk natuurlijk is het voor Suriname invoeren van een derde rechtsprekende instantie naar internationaal model. Waarbij je dus hebt twee feitelijke instanties. Die instanties beoordelen dus rechtsgeschillen zowel op feiten als op recht. En de derde instantie, daar kan je dus terecht. Na hogere beroep kan dus vervolgens
wat genoemd wordt cassatie ingesteld worden bij een derde rechtsprekende instantie. En ik heb mijn inzichten gedeeld hoe dat allemaal kan geschieden. Dat traject van wetgeving heb ik uiteengezet. Enzovoorts. Dus ben ik content geweest met die initiatiefvoorstellen? Nee. Ik heb eerder in andere interviews ook uitgelegd dat het idee op zichzelf om te werken aan het verbeteren van ons stelsel, dat spreekt mij aan, want daar ben ik absoluut voorstander van. Dat is duidelijk. Maar de aanpak, daar had ik heel veel moeite mee. Wanneer zulke ingrijpende en belangrijke wijzigingen door de wetgever willen worden doorgevoerd in het bestel van ons land, dan moet je dat op een deskundige en een manier aanpakken, waarbij je moet denken aan zaken als draagvlak bewerkstelligen voor die voorstellen. Dat betekent dat je met de direct betrokken autoriteiten, instanties, partijen of machten, van gedachten moet wisselen voordat je die voorstellen bij de wetgever dropt. Ja. Dus daar had ik heel veel moeite mee. En dat heeft ook gemaakt, moet ik eerlijk zeggen, dat we nu in deze situatie zijn beland. Dus het idee is goed, het idee moet gebeuren. Het verbeteren van ons stelsel aan zich, dat moet gebeuren, alleen is de aanpak niet goed geweest. En ja, dat heeft geresulteerd in de situatie waarin we nu zijn beland. Hij vreest dat sommige voorstellen de rechterlijke macht zouden kunnen verzwakken, met name wat betreft de benoeming van rechters. Hij is van mening dat een onafhankelijke rechterlijke macht cruciaal is voor de rechtsstaat en de ontwikkeling van het land en stelt voor dat de gesprekken tussen belanghebbenden worden voortgezet om tot effectieve hervormingen te komen. Er is onrust in de Surinaamse volleybalwereld. Het nieuwe bestuur van de Surinaamse Volleybalbond, SUVOBO, onder leiding van Pascual Zegelaar, heeft aangifte gedaan tegen 3 voormalige bestuursleden wegens verduistering en andere financiële misdaden. Bij de overdracht van het bestuur waren de rekeningen bijna leeg en de schulden waren meer dan $120.000, inmiddels oplopend tot $200.000. Tijdens een persconferentie werden schokkende bevindingen gepresenteerd, zoals documenten die niet klopten en verdachte transacties naar persoonlijke rekeningen van oud-voorzitter Blokland. De financiële problemen hebben directe gevolgen voor nationale selecties en internationale toernooien zijn uitgesteld. Zegelaar wil de toekomst van de sport verbeteren en werkt aan herstel. De 6e editie van Operatie Kranmati is gestart en biedt gratis medische zorg en voorlichting aan in Moengo en Albina, district Marowijnen, tot en met zaterdag 29 augustus. De operatie begon op 19 augustus en wordt uitgevoerd door het ministerie van Defensie samen met lokale en internationale partners, waaronder Nederland en de Verenigde Staten. Er worden basisgezondheidszorg, oogzorg en tandheelkundige zorg aangeboden. Minister Uraikit Ramsaran benadrukte het belang van de rol van Defensie in de samenleving. Niet alleen op militair gebied, maar ook in sociale ondersteuning. Hij gelooft dat Defensie verantwoordelijkheden moet nemen en dat internationale samenwerking belangrijk is voor het ondersteunen van gemeenschappen. NPS-fractieleider Jerel Pawiro Redjo vraagt de Surinaamse regering Siemens Rusland om naast loononderhandelingen ook de algemene ouderdagsvoorziening AOV te verhogen. Het andere punt dat ik wilde maken, we hebben begrepen dat de regering loononderhandelingen voert met de vakbonden van de overheid. Een goede zaak. Ik hoop dat men er snel uitkomt. Dientengevolge zullen ook de pensioenen aangepast worden. Dat zijn de mensen die het moeilijkst hebben. Maar nog belangrijker, voorzitter, is het
dat in deze ronde gekeken wordt, en ik herhaal, gekeken wordt naar de AOV. Want nog veel meer oudjes die niet bij de overheid of anderszins gewerkt hebben, zijn afhankelijk van die AOV. En dat is heel weinig, bitter weinig. Men kan daar niet rond van komen. Dus via u aan de regering, de minister van Financiën, wilt u alstublieft naar onze ouden vandaag kijken. Dank u wel, voorzitter. Pawiro Reggio en VHP-parlementariër Harriet Ramdien stelde voor om dit bedrag naar 7000 Surinaamse dollar te verhogen. Ze benadrukken dat ouderen vaak alleen van deze bedragen leven en dat de armoedegrens al rond de 7000 Surinaamse dollar ligt. Ouderen zijn extra kwetsbaar door hun leeftijd en gezondheidsproblemen. De Surinaamse bank NVDSB heeft haar steun aan het Elisabeth Samsonhuis verhoogd met een extra donatie van 10.000 Amerikaanse dollar, waardoor de totale bijdrage nu $35.000 is. Deze extra hulp volgt op een eerdere donatie van $25.000 in 2025 ter gelegenheid van het 160-jarig jubileum van de bank. DSB wil het behoud van Surinaamse geschiedenis en cultuur ondersteunen. Het Elisabeth Samson Huis is verbonden met Elisabeth Samson, een invloedrijke vrouw uit de Surinaamse geschiedenis. DSB ziet de bijdrage als een investering in de identiteit en culturele rijkdom van Suriname en wil via haar steun het cultureel erfgoed voor toekomstige generaties beschermen. De nieuwe Nederlandse ambassadeur in Suriname, Martine Bustra, ziet kansen voor economische samenwerking door de ontwikkeling van de Surinaamse olie- en gassector. Ze heeft haar geloofsbrieven overhandigd aan president Jennifer Siemens en wil de bilaterale betrekkingen verdiepen. Bustra benadrukt de sterke verbondenheid tussen Nederland en Suriname en wil de samenwerking op verschillende gebieden uitbreiden. Ze meldt dat Nederland 10 miljoen euro beschikbaar heeft gesteld voor de komende 5 jaar voor projecten zoals rechtsstaatversterking en infrastructuurverbetering. De relatie tussen beide landen wordt steeds zakelijker en steunt op gelijkwaardigheid en wederzijds respect. De onderwijsbonden wijzen het voorstel van de regering om de salarissen met 10% te verhogen af. Volgens Bernice Baron, president van de Vols, is dit percentage onvoldoende om de financiële druk op onderwijsgevenden te verlichten. De onderhandelingen worden maandag voortgezet. Baron zegt dat 10% niet genoeg is en dat de onderwijsbonden een tegenvoorstel moeten doen. Ze wil geen details van dit voorstel delen voordat haar leden volledig zijn geïnformeerd. Daarnaast heeft Baron vermeld dat zij eerst de financiële situatie van de staat willen afwachten voordat zij verdere stappen bepalen. Na 7 jaar is Telesur Got Talent terug in Suriname. De competitie is gestart in de Anthony Nesty Sporthal, waar 10 middelbare scholen het tegen elkaar opnemen in zang, dans en drama. Het evenement is een samenwerking tussen het ministerie van Jeugdontwikkeling en Sport, Telesur en andere partners, met als doel jongeren een zinvolle tijdsbesteding en een podium voor hun talenten te bieden. Minister Gopal benadrukte het belang van een platform voor jongeren om hun talenten te ontwikkelen. Er was een selectietraject met 30 scholen, waarvan 10 zijn geselecteerd. De competitie bestaat uit 10 shows, gepresenteerd door Tirza Perk en Priscilla Graanoogst en beoordeeld door een vakjury. Assembleelid Mahinder Yogi heeft informatie gevraagd over de hoge vergoedingen van leden van nieuwe commissies. Met name over de Anti-Money Laundering Task Force. Hij verwees naar eerdere commissies
die veel lagere vergoedingen ontvingen, rond $10.000 Surinaamse dollar tot $15.000 Surinaamse dollar. Dat bedrag staat vastgelegd in een presidentieel besluit van 10 augustus. Naast Van Dijk Silos zijn Rosita Sophi, Stuart Getrouw, Regilio Dodson en Gwen Goddam Amelo benoemd als lid van de taskforce. Deze 4 leden van de taskforce krijgen ieder $80.000 Surinaamse dollar per maand. Yogi vroeg de minister van Financiën om duidelijkheid over deze bedragen. Aziz Gayadin steunde Yogi's vragen en vroeg ook om een overzicht van alle organen en commissies die betrokken zijn bij anti-witwaswetgeving, omdat de vergoedingen nu veel hoger lijken zonder duidelijke taakverzwaring. Gamang Bono Velanti, de belangrijkste leider van de Okanisi, begint in augustus 2026 met de renovatie van de campus in die Itabiki en vraagt bedrijven en particulieren in Suriname om financiële en materiële hulp. Zijn doel is om mensen in de Tapanahoni-regio opleidings- en werkmogelijkheden te bieden, zodat zij kunnen blijven of terugkeren. 10 studenten van de TU Delft komen in september en oktober 2026 voor onderzoek en voorbereiding van de campusbouw. Renovaties van het Da Dewini-complex en de studentenverblijven zijn noodzakelijk voordat de studenten aankomen. Velanti vraagt dringend om bijdrage om deze projecten op tijd te realiseren, aangezien alle hulp welkom is. President Jennifer Siemens benadrukte tijdens het Nationaal Symposium One Heritage Policy 2026 het belang van gedeelde geschiedenis voor eenheid in Suriname. Ze stelde dat het waarderen van elkaars geschiedenis essentieel is voor een samenleving waarin verschillende bevolkingsgroepen samenleven. Het symposium had als thema van gedeelde geschiedenis naar duurzaam erfgoedbeleid. Siemens waardeerde ook het werk van schrijfster Cynthia McLeod en sprak zich uit voor het structureel maken van Heritage Month. Ze riep op tot meer betrokkenheid van maatschappelijke actoren en benadrukte dat diversiteit rijkdom brengt, maar ook kwetsbaar is. Siemens gelooft dat Heritage Month kan helpen om eenheid te bevorderen in de diverse Surinaamse samenleving. Minister David Abiamofo van Natuurlijke Hulpbronnen zegt dat de staat al meer dan 25 jaar inkomsten verliest door illegale zandwinning in de Suriname-rivier in Brokopondo. Wat wij doen is dat wij vragen aan de klant dat bij elke aanvraag, ook al gaat het om een nieuwe aanvraag, ook al gaat het om een verlengingsaanvraag, dat een verklaring van de Belastingdienst wordt overgelegd als onderdeel van het dossier, waarin de Belastingdienst vrijwaring geeft. De leden Asabina en Lusje hebben aandacht gevraagd voor een kwestie met betrekking tot zandwinning in de Suriname-rivier ter hoogte van Klaaskreek, Nieuw-Lombé, voor zij die bekend zijn met het gebied. Voorzitter, wat ik ervan weet, vanaf in een geval rond de eeuwwisseling is er sprake van illegale zandwinning, rivierzand. Wanneer ik zeg rivierzand, bij ons bekend als scherpzand. Illegale winning van rivierzand, van de bodem, van dat deel van de Suriname rivier. Lid Asabina is in de zaal, volgens mij kan hij dat beamen. Niet met 1, niet met 2, niet met 3, soms 8, 9, zelfs 10 pontons. Allemaal illegaal, voorzitter. Zoveel jaren. Zelfs door een prominente politicus en ook nog gefaciliteerd door delen van het traditioneel gezag. Zoveel presidenten hebben dat gezien, ministers hebben dat gezien, assembleeleden hebben dat gezien. Zoveel DC's hebben dat gezien en meegewerkt, want er werd zelfs ook een districtskas gestort. Ja? En bij delen van het traditioneel gezag. Decennia lang, wat ik probeer te zeggen, voorzitter, is de staat Suriname benadeeld. Hoe? Waarom zeg ik dat?
Ik zeg dat omdat voor die hoeveelheid scherpzand gewonnen, dat deel van de Suriname rivier, nu langer dan 25 jaar al, is precies 0 cent. 0 cent aan royalty betaald aan de staatskas. En men weet dat niet nu. Maar die vraag is gesteld. Beantwoord die vraag. Wat is er aan de hand? Ik ben gekomen aan de gevestigde orde. Ik ben gekomen aan de gevestigde orde. We zijn in 2022 na een bezoek van het ministerie aan het gebied, hebben het besluit genomen om palen perk te stellen. De illegaliteit niet langer te gedogen. Het besluit was om de zandwinning te legaliseren, conform de mijnbouwwet. Er is een traject toen gestart van overleg en met onder andere de pontonhouders, de DC-bestuursdienst, delen van het traditioneel gezag. Ja, verschillende momenten van overleg geweest. In Brokopondo, maar ook hier in Paramaribo. We zijn verder gegaan. Ik heb ze persoonlijk begeleid naar de relevante afdelingen. Het ministerie heeft pontonhouders aangeboden om hen te begeleiden door het proces. De transformatie van illegaliteit naar het legaal opereren binnen de contouren van de wetgeving. Waardoor de staat uiteindelijk zou verdienen aan de activiteiten. 2 ondernemers werden bereid gevonden om het voorstel, en dat was op voorstel van de hele groep, om de concessies aan te vragen. Deze werden dan ook begeleid door het proces van concessieaanvraag. En uiteindelijk, het probleem begon in 2023 toen een deel van het traditioneel gezag protesteerde tegen de 2 uitgegeven rechten voor zandwinning. Hetzelfde traditioneel gezag dat wel mondeling toestemming geeft aan derden om er te opereren buiten de overheid. Ik benadruk, voorzitter, de mensen, want ik heb goed geluisterd naar de manier waarop leden Asabina en Lusje de vraag hebben gesteld. Ik benadruk, voorzitter, de mensen waren al bezig in het gebied jarenlang. Die ene meneer zelfs langer dan 20 jaar. Ja, maar illegaal. Het is een probleem geworden toen het gelegaliseerd werd. Ja, ook is recentelijk tijdens een overleg met betrokkenen op het ministerie gebleken dat partijen die nu overhoop liggen, of toen lagen met elkaar, dat die in het verleden zelfs partners waren van elkaar. Na het protest van delen van het traditioneel gezag heeft het ministerie de 2 houders van de mijnbouwrechten uitgenodigd voor overleg, bemiddeling. Uiteindelijk werd ervoor gekozen na overleg met de 2 partijen de mijnbouwrechten in te trekken. 1 partij legde zich neer bij het besluit, terwijl de andere mijnbouwrechthouder later terugkwam op haar eerder gegeven consent. Ze zocht rechtsingang en uiteindelijk werd op 12 mei 2026 door de rechter in haar voordeel geoordeeld, waarbij de staat werd gevonnist om de intrekking van de concessie binnen 2 maanden ongedaan te maken. Ook werd een dwangsom daaraan gekoppeld. NH heeft het vonnis nageleefd en heeft thans het traject van overleg en bemiddeling met alle partijen om voor rust te zorgen in het gebied vorige week afgerond, waarbij de nodige afspraken werden gemaakt voor de komende 2 maanden. Belangrijk is dat de houder van het recht zich niet zal begeven naar beide dorpen, maar dat de dorpen zich ook zullen onthouden van het optreden als vergunningsverlenende instanties. Ze zullen het proces tot formalisering van de activiteiten ondersteunen in nauw overleg met de bestuursdienst, de DC. De dorpen zullen rechtspersonen voordragen om namens de dorpen rechten aan te vragen en het ministerie zal ze begeleiden in dat proces. In elk geval heeft de minister aan partijen doorgegeven dat de illegaliteit niet verder gedoogd zal worden.
Ieder die aan zandwinning wenst te doen, moet volgens de procedure de vergunning daarvoor aanvragen, zodat alle activiteiten legaal plaatsvinden en dat de staat ook inkomsten kan hebben uit deze activiteiten in het district. Vanaf augustus 2026 krijgen militairen een verdubbelde bijzondere toelage. Manschappen ontvangen 2800 Surinaamse dollar per maand, onderofficieren 3200 Surinaamse dollar en officieren 3600 Surinaamse dollar. Deze verhoging geldt ook voor militairen bij de Dienst Nationale Veiligheid. De bijzondere toelage is een extra vergoeding vanwege de specifieke eisen van militaire dienst, waaronder permanente beschikbaarheid en verantwoordelijkheid. Daarnaast moeten er bedragen met terugwerkende kracht worden uitbetaald, maar details over de periode en het totaalbedrag zijn niet gegeven. Minister Ramsaran benadrukt dat de verhoging onderdeel is van een bredere aanpak om de rechtspositie en motivatie van militairen te verbeteren. Minister Stanley Suropawiro van Grondbeleid en Bosbeheer heeft tijdens een persconferentie gereageerd op de illegale activiteiten van Mennonieten en een mogelijke schadeclaim van 86 miljoen Amerikaanse dollar. Hij benadrukte dat de aanpak niet specifiek tegen de Mennonieten is gericht, maar om ordening in het binnenland te brengen. Nou, allereerst wil ik benadrukken dat het niet gaat om acties tegen een bepaalde groep of tegen Mennonieten, maar het gaat in feite om de ordening die de regering wil bewerkstelligen in het binnenland. Want door de afgelopen periode over wantoestanden, wanordelijke toestanden die plaatsvinden in het binnenland, niet alleen bij de houtkap, maar ook bij de kleinmijnbouw. En de regering is voornemens om ordening te brengen in het binnenland. Dus het gaat niet specifiek om Mennonieten, maar het gaat over iedereen die op illegale manier of zonder de juiste documenten bezig is in het binnenland. En het kan niet zo zijn dat je vestigt op een bepaald terrein in het binnenland en je begint bomen te vellen. Er zijn regels daarover. En het ministerie van GBB is het ministerie die belast is met bosbeheer, onder andere via SBB en de Dienst Landsbosbeheer. Dus geluiden had het ministerie bereikt, in feite ook via de media, dat personen daar bezig waren met zwaar materieel. Ze hadden ook hun huizen daar, containerhuizen, met gezinnen. En ze waren bezig om bomen te vellen. Op een van die locaties kwam het bericht ook dat die bomen werden verkocht. Dus er is een missie daar gegaan en men heeft onderzocht. En het is ook bevestigd. Men kon geen document overleggen dat men aan houtkap mocht doen. Verblijfstatus, dat bleek ook niet bevestigd te zijn. Bij bepaalde bleek dat hun verblijf in Suriname vervallen was. Dus de conclusie was dat men daar illegaal bezig was. Als we dat zien, en het gaat dus, men kon niet aangeven of men werkte voor een bepaald bedrijf of in dienst was van een particulier. En de regering besloot, nee, kijk, als het gaat om illegaliteit, dan moet dat stopgezet worden. Het eerste wat gedaan is, vanuit het ministerie, is er een aanmaning gegaan via de deurwaarder naar de personen die daar bezig zijn, op 3 locaties. De plaats die bekend is als Bantipasi, andere Alberga Passi en andere Masonia. Die aanmaningen zijn uitgereikt. Daarin zijn die personen dus aangemaand dat ze moeten stoppen met hun activiteiten en dat ze de plaatsen moeten verlaten, omdat ze geen recht hebben om op die plaatsen te verblijven. Er is een termijn gegeven aan hen, 2 weken. Die is inmiddels
ook al verstreken. De overheid of de regering gaat dus nu maatregelen treffen om die personen zelf te verwijderen. En als het gaat om illegale, de normale procedure via vreemdelingendienst, via de politie, is dat wanneer men illegaal in het land verblijft, dat men uiteindelijk uit het land wordt gezet. Dus dat is in feite de zaken die zich hebben voorgedaan. En nogmaals, het gaat niet specifiek om de Mennonieten. Het gaat om iedereen en ieder die illegaal bezig is in het binnenland. En dat het ministerie van GBB de verantwoordelijkheid draagt over bosbeheer en dat orde daarin ook belangrijk is. De regering heeft bevelen gegeven om activiteiten stop te zetten en locaties te ontruimen. De overheid kampt met handhavingstekorten en onderzoekt satellietmonitoring om ontbossing te volgen. Binnen de Nationale Assemblée, DNA, zijn er vragen over documenten over mogelijke wijzigingen in de wetgeving voor de rechterlijke macht. Parlementariërs zoals VHP-lid Krishna Matuera maken zich zorgen omdat het Openbaar Ministerie en het Hof van Justitie al reageren op voorstellen die nog niet officieel zijn ingediend. Ze willen dat alle documenten met de DNA-leden worden gedeeld. NDP-lid Ebu Jones vraagt zich af wie de documenten heeft verspreid en vraagt om duidelijkheid over de procedure. Zij wensen inzage in alle stukken voordat er verder gepraat wordt over de wijzigingen. Minister Lalini Gopal van Jeugdontwikkeling en Sport wil het talenttraject voor jongeren na Telesur Got Talent voortzetten. Ze zei dat dit evenement jaarlijks moet worden gehouden en vraagt om steun van het bedrijfsleven. Gopal benadrukte dat het jeugdbeleid ook een gezamenlijke verantwoordelijkheid is van de samenleving en niet alleen van de overheid. Ook voor sport wil ze meer betrokkenheid van het bedrijfsleven via een sportwet, met als doel dat mensen gezonder worden en meer bewegen. Ze is blij met de positieve reacties op Telesur Got Talent en wil dat jongeren na het programma mogelijkheden krijgen om hun talenten verder te ontwikkelen, inclusief deelname aan internationale platforms. Minister Diana Pocky van Sociale Zaken en Volkshuisvesting heeft de bouw van nieuwe woningen in Voorburg gestart. Dit project is onderdeel van het Affordable Housing Project, AHP, dat in totaal 300 woningen zal opleveren, verdeeld over Kommerwijnen en Wanitsa. Het ministerie streeft ernaar om deze woningen voor het einde van het jaar klaar te hebben. Ondanks eerdere obstakels is de bouw voortaan versneld door gerichte acties van de regering. De minister benadrukte de grote behoefte aan betaalbare woningen en de noodzaak van samenwerkingen met de private sector. Voor geselecteerde kandidaten geldt een eigen bijdrage van $135.000 Surinaamse dollar. Milieuactivist John Goodschalk vindt dat de Mennonieten in Suriname het land moeten verlaten. Hij ziet weinig reden om te geloven dat hun landbouwactiviteiten beter zullen zijn dan elders, waar ze bekend staan om schade aan het milieu, zoals ontbossing en vervuiling van rivieren. Goedschalk merkt op dat Mennonieten al regels hebben overtreden door te starten met ontbossing zonder toestemming. Hij verwacht dat ze juridische stappen zullen ondernemen tegen de regering. Ook Mennonieten die voor lokale ondernemers werken, zouden moeten vertrekken, omdat hun aanwezigheid problemen kan veroorzaken. Goedschalk verwijst naar verzet van de Quinti-gemeenschap en gelooft niet dat Mennonieten een positieve bijdrage aan de landbouwontwikkeling zullen leveren. Advocaat Serena Asset uit haar zorgen over een geplande wetswijziging die de executie van vonnissen tegen de staat Suriname aanpakt.
Ze vindt het voorstel ernstig omdat het mogelijkheden voor beslaglegging op de staat beperkt. Wanneer de staat veroordeeld wordt om te betalen, kan dat alleen met executiemaatregelen zoals beslag op bepaalde bezittingen. Asset wijst erop dat deze wetswijziging het makkelijker maakt voor de staat om niet te betalen, wat onrechtvaardig is tegenover burgers en ondernemingen. Ze vraagt de leden van de Nationale Assemblée om niet in te stemmen met de wijziging die zij onaanvaardbaar noemt. Een burgerpersoneelslid van het Korps Brandweer Suriname wordt verdacht van verduistering van $100.000 Surinaamse dollar. Aangifte is gedaan voor oplichting en verduistering op 18 augustus. De verdachte was sectiechef kredietbewaking en kassier, verantwoordelijk voor financiële middelen van het KBS. Hij en een medewerker van het Korps Politie Suriname zouden een deel van een maandelijkse toelage hebben opgehaald. In juli werd onduidelijkheid over de financiën ontdekt, waarna de verdachte op 3 augustus niet meer op het werk verscheen. Op 14 augustus erkende hij in een brief het geld te hebben verduisterd. Hij is in verzekering gesteld. Procedurele fouten bij de benoeming van Rosita Leeflang als directeur van de Surinaamse Televisiestichting STVS hebben ervoor gezorgd dat zij deze functie nog niet officieel kan aanvaarden. Er is geen benoemingsresolutie voor Leeflang als STVS-directeur opgemaakt. Ze is wel benoemd tot algemeen adviseur op het kabinet van de vicepresident, maar een aparte resolutie is nodig voor haar rol als directeur. De statuten van de STVS vereisen een benoemingsresolutie voor de directeur en stellen dat een onderdirecteur de functie waarneemt bij afwezigheid. Het niet volgen van deze procedures kan leiden tot juridische problemen. De Raad van Toezicht is verdeeld over de gevolgen van deze situatie. Minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme wil meer duidelijkheid over het bestuur en de financiën van Kanawijma. Een onderzoek naar de financiële en administratieve handelingen van de veerdienst over de afgelopen 5 jaar is gestart. De structuur van de organisatie roept vragen op over de verantwoordelijkheden van Suriname en Guyana. Er zijn zorgen over belastingafdrachten, conflicten tussen functionarissen en de rol van de Raad van Commissarissen. Parlementariërs vragen om meer informatie en intensiever toezicht. Landveld heeft beloofd aanvullende informatie te verstrekken en de oorzaken van de problemen aan te pakken. Het zonnepaneelproject in Botopassi boven Suriname verloopt niet goed. Dit probleem betreft bijna 12 tot 13 dorpen. Vicepresident Gregory Rusland hoorde tijdens zijn bezoek op 16 augustus 2026 dat de zonnepanelen niet goed werken, waardoor er nog steeds generatoren nodig zijn voor elektra. Ook is er vaak geen brandstof voorhanden. Daarnaast zijn er maar 5 woningen voor onderwijzers en leerkrachten hopen op tijd schoolpakketten te ontvangen. De VP verzekerde de bewoners dat er hard aan oplossingen wordt gewerkt en dat voor 1 oktober 2026 alles geregeld zal zijn. Hij constateerde dat de problemen in de dorpen vergelijkbaar zijn. Het Kwaku Festival in Amsterdam Zuidoost staat voorlopig niet meer direct op de tocht. De organisatie en de gemeente zoeken naar oplossingen om het festival in de toekomst financieel haalbaar te maken. Er is aandacht voor de hoge kosten en strengere vergunningseisen, maar ook voor de sociale en culturele betekenis van Kwaku voor de gemeenschap. Er zijn verschillende voorstellen gedaan om het festival financieel sterker te maken, waaronder hogere toegangsprijzen en meer subsidies. Niet iedereen is het eens met extra overheidssteun. De gemeente is bereid mee te denken, maar de uiteindelijke oplossing moet nog worden gevonden.
Exporteurs van goud moeten vanaf maandag 17 augustus 2026 35% van hun opbrengsten in vreemde valuta aanbieden aan de Centrale Bank van Suriname. Voor andere goederen en diensten geldt ook een retentieplicht van 35%. Maar deze deviezen worden verkocht via commerciële deviezenbanken. Deze wijziging is vastgelegd in Algemene Beschikking nummer 228 van de Deviezencommissie, die de retentie- en conversieregeling aanpast. Exporteurs moeten maandelijks schriftelijk bewijzen dat ze aan hun verplichtingen voldoen binnen 14 dagen na elke maand. Niet-naleving kan leiden tot intrekking van vergunningen. De nieuwe regeling vervangt 3 eerdere beschikkingen en verandert onderdelen van een oudere beschikking. Met een ingangsdatum van 17 augustus 2026. Nieuwmond Suriname heeft aangekondigd dat de Merian-mijn over 2025 een economische bijdrage van ongeveer 634 miljoen Amerikaanse dollar aan de Surinaamse economie zal leveren. Een stijging van 17% in vergelijking met 2024. Ongeveer 75% van deze bijdrage blijft in Suriname voor werkgelegenheid, overheidsinkomsten en lokale bedrijven. Dit bedrag bestaat uit betalingen aan leveranciers, winstaandeel van staatsolie, belastinginkomsten, salarissen en royalties. In het afgelopen jaar waren 308 lokale leveranciers betrokken en bood het bedrijf werk aan ongeveer 1277 medewerkers. De Merian-mijn zal naar verwachting tot 2040 operationeel blijven. Nieuwmond hanteert principes van Free, Prior and Informed Consent, FPIC, en voert een strategie voor kleinschalige mijnbouw uit. Een groot deel van de Surinaamse bevolking is bezorgd over de toekomst van het land, ondanks de ontwikkelingen in de olie- en gassector. Corruptie en slecht bestuur worden als belangrijke problemen gezien. Dit blijkt uit een onderzoek dat socioloog Jair Schalkwijk presenteerde, waarbij 1786 mensen werden ondervraagd. Slechts 12% heeft vertrouwen in het beheer van olie- en gasinkomsten. 54% van de jongeren overweegt emigratie. Onderwijs wordt als prioriteit gezien en 83% vindt dat een deel van de olieinkomsten voor toekomstige generaties moet worden gespaard. De directie en de Raad van Commissarissen van Suriname Airways hebben gereageerd op nieuws over onrust binnen de luchtvaartmaatschappij. Ze bevestigen dat er op dit moment geen veranderingen zijn in de samenstelling of functies binnen de Raad van Commissarissen. Deze reactie kwam na een publicatie van De Ware Tijd over claims van chaos binnen de Raad. Suriname Airways benadrukt dat ze blijft werken aan de financiële en organisatorische situatie van het bedrijf en dat dit onderzoek doorgaat. Ze blijven zich inzetten voor de gezondheid van het bedrijf en zijn stakeholders. De regering biedt ambtenaren een loonverhoging van 10%, terwijl de vakbeweging 25% eist. Aldus Armand Sunder van Ravaxer. In de eerste plaats is de regering gewezen op het feit dus dat zij al, geloof ik, vanaf de oorlog in het Midden-Oosten, kort daarna, een price cap heeft gezet op de brandstofprijzen. En dus dat inmiddels te zwaar wordt, omdat zij 350 miljoen SRD elke maand moet betalen daarvoor. En dat zij van plan is om die price cap opgepasseerd of helemaal los te laten. Uiteraard met alle consequenties van dien voor de rest van de economie.
En dat is 1. In de tweede plaats is er gesteld dus dat de regering op dit moment bereid is om structureel een 10% loonaanpassing te geven aan de ambtenaren. En in de derde plaats heeft de regering gesteld dus dat de fiscale voorstellen van de vakbeweging, die erop gericht zijn om de belastingvrije grens te verhogen van 9.000 naar 15.000 en de belastingschijven te verruimen, dat op dit moment naar haar opinie niet aan de orde kan zijn. En wij hebben dit dus aangehoord en waarschijnlijk gaan wij aanstaande donderdag weer aan tafel zitten. En dan komt de vakbeweging, in die zin Rafactuur Plus, die komt dan met een reactie op het voorstel dat de regering heeft gedaan. Op Surinaamse wegen gebruiken veel bestuurders hun smartphone terwijl ze rijden, wat het risico op ongevallen sterk verhoogt. De politie registreert verkeersongevallen op basis van traditionele oorzaken, maar het gebruik van mobiele telefoons wordt zelden als oorzaak vastgelegd. Dit komt door de moeilijkheid om dit bewijs te leveren. Ondanks dat er geen specifieke registratie van telefoongebruik is, wijzen verzekeraars en sleepdiensten op een stijging van lichte aanrijdingen, vooral bij lage snelheden. Smartphones vertragen de reactietijd, wat het gevaar voor kwetsbare weggebruikers vergroot. Het gebruik van mobiele apparaten tijdens het rijden is wettelijk verboden, maar handhaving en boetes zijn vaak niet effectief. De discussie over de hervorming van de rechterlijke macht wordt steeds serieuzer. Het Hof van Justitie en het Openbaar Ministerie hebben zorgen geuit en organisaties zoals VSB en ASFA mengen zich in het debat. Ondanks de commotie zijn de amendementen nog niet formeel ingediend bij de Nationale Assemblée. Dit roept de vraag op of de kritiek is gebaseerd op definitieve amendementen. Het is belangrijk dat het parlement zijn werk doet en dat er een goed debat plaatsvindt om de rechtsstaat te beschermen.